Zo. Rechter elleboog is terug, rechterbeen achter de singel. En rij het rechter achterbeen in de richting van het linker voorbeen. Nog een keer afwenden daar. En zoek eens een letter op waar je naartoe wilt. Kijk eens waar je naartoe wil, ga eens naar de S. En kom eens bij S uit, draai door. Rechterbeen door je pony heen in de richting van de letter. En echt doorvragen. Ja? Want anders dan ga je te veel wilde wegdraaien. Hij is overvolte even naar rechts. Zo. En dan ga je 5 meter na het C-bentje af. En dan ga je richting B. Ja? En ga even door. Ja. En rij richting B. Door je pony heen. Door je pony heen. Door je, en kom bij B af. Doordrukken. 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 Juist. Nog een keer naar rechts en dan zo meteen van hand. Even een stukje recht richten nu. Recht houden, wachten, wachten. En nou richting S. Nu, doordrukken hè. Door kijken naar S. Wist ik dat dat niet. Dan moet je, wat je heel goed even wist dat je niet naar ons keek. Goed gedaan. Ja, precies. Goed gedaan. Afwenden. Nog een klein stukje voor van anders. Doorvragen. Doorvragen. Juist. Dat was goed gedaan samen. Nou, dat een keer op de linker. Hoeken. Denk aan je bijzetteugeltjes. Juist. En zorg dat je vanuit je elleboog je onderarmen soepel houdt. Zo, ja. Voel je dit, Sarah? Dit is het beeld wat je moet hebben morgen. Ja. Ja, dat is net iets hoger en iets meer oprichting als met je maan. Ja? Kijk waar je kunt. En nou doordrukken met je linkerbeen. Kijk waar je naartoe wilt. En graag door. Juist. Dat is beter, hè? Kijk waar je naartoe wilt. Kijk naar B. En druk hem naar B. Druk hem naar B. Door je pony heen denken. Door je pony heen denken. Door je pony heen denken. Juist, goed zo. Nou, maak je een overgang naar de stap. Zo. Wat je doel en het wijzen van woorden is een korte scherpe lijn. Waarbij je zorgt dat je echt zuidwaarts af gaat. En die lijn hou je kort en scherp. Ja? En we zoeken straks